Iedere dag gebeurt er wat spannends. Wij zijn eigenlijk een soort holbewoners. Hè? Dus, vroeger zaten we in grotten en tegenwoordig hebben we dit soort grotjes om ons heen gebouwd. En we komen nog minder buiten dan vroeger. Van maandag tot en met vrijdag komt de gemiddelde Nederlander 15 minuten buiten per dag. Zo weinig? Ja. En er is alles bij elkaar opgeteld. Hè? Naar de auto lopen, even wachten op de kinderen, even boodschappen halen. Dat is alles gemiddeld in een jaar. Dat geloof ik. Ja, mensen lopen toch een beetje of ze fietsen. Dat is verrassend weinig. En als mensen in het weekend een rondje gaan lopen, dan telt dat niet van maandag tot vrijdag. Ah. Van maandag tot vrijdag is het kwartiertje maar per dag. Maar het is te weinig. Het is veel te weinig. Ja. En er gebeurt zoveel lekkers. Gaan mensen naar hun werk, dan regent het een beetje. Ga je naar huis, dan regent het een beetje. Denk, nou, het heeft de hele dag geregend. Als je buiten bent, dan merk je dat er heel weinig dagen verregenen. Er zijn maar 8 onwerkbare dagen per jaar. Dus ja. Voor de rest valt het altijd reuze mee. En nou heb je daar een hele vrolijke vriend op tafel liggen. Een snoek volgens mij, toch? Wat ja, dit is een snoek. Je bent toch boswachter? Ja, nou, ja, maar de boswachter dat is eigenlijk een vlag die de lading moet dekken. Want het betekent gewoon natuurbeheerder. Oh, dan en ja, er is natuurlijk veel meer natuur dan alleen maar bos. Ik had allemaal veenweidegebieden, allemaal polders. Als ik een bos had, hakte ik het om. Dus ja, daar zat ik niet op te wachten. Maar, maar deze snoeken, die zwemmen overal in de ronde. Ja. En ja, dit zijn grote roofdieren. Ze hebben 700 tanden in hun bek. Zelfs op hun tong hebben ze tanden zitten. En het grappige is, je kan met dit soort dieren kan je een spelletje spelen. Je kan namelijk ook vissen zonder haak. Die blik van Cecile, je ziet die ogen een beetje knipperen van, nou, ik ben benieuwd. Nou, dit soort snoeken, die liggen vaak onder een steiger, onder een brug, onder dat soort plekken. En net als dat je met je kat kan spelen met een speeltje aan een... Dat kan je met zo'n snoek ook. Dus als je nou een banaan neemt en dan haal je de banaan ertussen, die haal je ertussen uit. Zo. Snoeken lusten bananen. Nee, snoeken die pakken alles wat kleiner is dan hunzelf en dat beweegt. Dus als je nou die banaan... Ga niet naakt zwemmen, ze zonde. Dus als je nou gewoon die banaan eruit haalt en je snijdt hem in lange dunne repen... Dan krijg je als het ware een soort hula-rokje. Oh. En als je hem nou aan dat steeltje vastbindt... Toch weer mode, hè, rokje. Ja. Tuurlijk, nou, maar er is heel veel mode in de natuur, hoor. Ja. En als je hem nou aan een steeltje vastbindt... En dan ga je dit zo een beetje door het water op en neer bewegen. En dan voordat je het weet, pakt hij hem. Houdt zo, hij vriend er ook bovenuit. Soms ook. Dan. En dan vaak houdt hij het ook, omdat het zacht is, houdt hij het ook echt eventjes vast. En daarna laat hij weer los. Over je hand. Nee, maar je doet het aan een touwtje. Oh ja.